1 op de 5 scholen van het voortgezet onderwijs in Friesland is zwak ont heel zwak. Dat zit in het onderwijsverslag hoe het schooljaar 2010-2011 dat jaar naar buiten kwam is. Nevens de inspectie moet er vooral meer dienen worden onder de ontwikkeling van leerlingen. Defensieminister Hillen had zijn burgemeester Kronen zijn dat de sluiting van de Ljouwertervleenbasis net onder water is. De Benelux moet in de toekomst intensief geerwerken en daarom moet een Nederlandse basis mogelijk dicht. In Ljouwert wordt nou een grote internationale oefening houden. De vrouw die het begin januari zijn oude Smellingeloon op een politieblokkade inried, moet oorleden de cel in. Dat is Joertje in haar eerste. Ik maak ze 3 jaar net meer autorijden. De 22-jarige inwenster van Haarlem wordt poging ter deerslag de laatste lijn. Ik zal proberen verder te gaan, zoals Redmar geleefd heeft. De heid van Redmar Smedema van Burgum had een boek geschreven over de deer van zijn zoon. De 16-jarige Smedema verstoor na een vluchtpartij in discotheekclub Q 2 Lien. Het boek gaat door het leven van Redmar, zijn deer en de periode daarna. Jong kleert het op en vandaag bleef het droog, het wordt als 4 graden. Morgen weer een aantal buien en een beroende loft. Er is kans op wat zinnen en de temperatuur leidt om de 12 graden heen.